ben Varia Kloss. Ik doe lichtontwerp voor After Us, gemaakt in Theater Rotterdam. Ik vind het fantastisch dat ik genomineerd ben en dat er überhaupt een prijs nu uiteindelijk komt. De eerste keer kwam ik naar Londen om een voorstelling te maken en dan meteen genomineerd voor lichtontwerp. En toen dacht ik, ja, in Nederland maak ik al 10 jaar voorstellingen en ben nog niet genomineerd en er bestaat überhaupt nog geen prijs daarvoor. Dus dat was heel grappig. Deze voorstelling gaat over een meisje die verdwenen is, die waarschijnlijk verdronken is en dan een lichaam wordt gevonden. Maar omdat wij zijn heel breed begonnen met alles wat verdwijnt in je leven, dat zit allemaal in. Dus we hebben scènes die gaan over verdwijnen van leefgebieden, van natuur, van diersoorten, of ja, alles wat verdwijnt. Er is maar 1 speler in de voorstelling en de rest vertelt de ruimte, de omgeving, geluid ook natuurlijk. Ik ga op een gegeven moment mooie beelden maken met bundels in het licht, met prachtige tegenlichteffecten. Je hebt wel toneel, daar kijk je op, maar je hebt ook lucht daarbovenop. Toch wel 2/3 van wat je ziet als toeschouwer. Heel vaak is het een lege ruimte waar ook heel veel verteld kan worden. En dat vertel je met lichtbundels. En dan richt je je aandacht van het publiek naar een bepaalde kant bijvoorbeeld. Iedereen die met mij werkt, die weet, oké, komt Varia, er komen rookmachines. Sowieso bij deze voorstelling hebben we heel veel kunnen spelen met rookeffecten en met licht. Om tot de voorstelling te komen moet je constant dus uitproberen verschillende types op verschillende hoogtes. Er zit ook water in de voorstelling. Het is een neveleffect en die werkt ook heel fijn met rook. Die verdrijft het eigenlijk. En dat zijn prachtige momenten. Qua timing is deze voorstelling heel ingewikkeld. We werken ook met hele donkere scènes soms. De openingsbeeld is naar 1% in 2 minuten. Je vraagt best wel veel van apparatuur om dat te kunnen langzaam infaden. Dus je kan nog niks zien. Je denkt dat je iets van het licht kan onderscheiden op toneel. En dan op een gegeven moment je denkt dat je kan een figuur zien. En dan krijg je bevestiging, ja, daar staat een silhouet. En dan langzaam komt nog meer licht in en je ziet, ja, het is een meisje. Er zijn, denk ik zo, honderden blackouts die heel sharp zijn, die allemaal in 0 seconden zijn. Je moet een soort van actieve blackout, ik noem het actieve blackout, daarvan maken. Dus je moet een hele kleine flits daarvoor inprogrammeren in 0,2 seconden. Zo gewoon naar 100% en dan meteen uit. Dus je maakt eigenlijk nog een paar lichtstanden, omdat het moet even zo... Aan het einde van de voorstelling hebben we een scène, die laatste dance. Daar zitten heel veel stroboscopen en blackouts. En dat is de scène die 3 minuten duurt. En ik denk dat daar zijn 5 cue-lijsten die gewoon constant doorlopen. Je ziet dat iets heel goed werkt. En dan denk je, ja, dan gaan wij het zo doen. Dus op die accent van het muziek gaan wij altijd die flitsen doen. En daartussen die andere beelden en zo. En voor 3 minuten muziek moet je 120, 150 lichtstanden maken. Aan het einde van de nummer hebben wij effecten in het muziek. Ik denk in 1 seconde hoor je zo'n 5 keer accent. En dan wil je natuurlijk dat licht precies hetzelfde doet. Dus dan zit je zo met lichtoperator. Oké, hoeveel stroboscopen heb je gezien? 4? Ja, ik 5. Nee, nog een keer. De voorstelling die je ziet, dat is 1 keuze uit duizenden. Dat is qua timing, qua lichtbeelden, qua lichtintensiteit, qua hoe het met geluid samenvalt. Dus over alles is er nagedacht. Voor mij is dat het meest wonderbaarlijke. Er zijn duizenden mogelijkheden in het licht en het zouden kunnen 1000 verschillende voorstellingen kunnen zijn.